waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Oké, daar gaan we. Welkom vandaag bij de zomer van ZVL in Oostburg. We staan hier bij het Ledeltheater en in het Ledeltheater zit Justina Bolsjes en daar ga ik nu even mee praten. Wij zijn eigenlijk met z'n allen hier een één grote familie. Dus de mensen die helpen, als alle vrijwilligers die wij hebben. Want we hebben een groepje van 40 vrijwilligers. Personeel die hier ook rondloopt. Zijn we allemaal één grote familie die hier voor de cultuur wel zijn warme hart toedraagt. Je zegt cultuur. Je hebt natuurlijk een theater waar natuurlijk een heel theaterprogramma is voor een theaterseizoen. Er worden hier ook films gedraaid. Maar er zijn hier ook allerlei andere bijeenkomsten. Kun je daar nog iets over vertellen? Het is zeker een mooie ontmoetingsplekje voor alle verschillende doelgroepen. En wij proberen ons richten nu op dit moment wel iets meer voor ouderen. Maar voor mij een hele grote uitdaging is inderdaad jongeren naar het theater te krijgen. Maar dat werken wij heel wel samen met alle andere organisaties uit de gemeente Sluis. Naast Cultuur en Educatie, VSC Vlaanderen, die werkt het ook gewoon heel erg goed aan mee. Die komen ook eind van het jaar ook met hun voorstellingen hier naar het theater. Dus ja, het verbindt verschillende organisaties. Het is warm weer vandaag, dus we zijn even bij het Ledeltheater weggegaan naar de Watertoren. Ik ga even kijken of ze hier misschien toch nog water hebben in die Watertoren. Henk woont hier in de Watertoren en geeft er ook workshops om tegeltjes te maken. Dat doet hij samen met Ashley en daar ga ik nu even een paar vragen over stellen. Nou ja, ik woon hierachter zoals je ziet en mijn slaapkamer is daarboven. En dit is mijn huiskamer, ook in de zomer, want in de winter is het een beetje lastig te verwarmen. Maar het is ook de mozaïekruimte waar de mensen een workshop volgen om dit soort tegeltjes te maken, zoals je hier ook kan zien. En dat bevalt erg goed na 20 jaar nog steeds. Ashley, jij maakt ook van die mooie tegeltjes. Hoe gaan jullie nou eigenlijk te werk? Nou, wij hebben een werkplek, die zien u niet, maar en daar maken we onze tegeltjes. En Henk heeft mij dit allemaal geleerd, stukje voor stukje, want ik dacht eerst dat het heel makkelijk was, maar dat is het totaal helemaal niet. We staan in Oostburg, hè Annemarie, en we gaan eens even testen of iedereen wel weet waar dat op de kaart ligt. Weet u waar Oostburg ligt? Oostburg ligt hier toch? Ik vind hem helemaal fantastisch. Voor iemand die een week in Zeeuws-Vlaanderen is, ik vind hem helemaal fantastisch. Nu gaan we morgen met onze uitzending naar Klingen. Weet u misschien waar dat ligt? Hele goede vraag, maar die schuif ik door aan mijn sukkendelta. Ik ga u een beetje helpen. Hier ligt Klingen. Dit was de zomer van ZVL in Oostburg. We staan hier voor het Ledeltheater. Annemarie, hoe zijn wij hier ontvangen? Ja, super gastvrij. En ik vond het vandaag heel leuk. We hadden een andere presentator en dat was een feestje. Helemaal leuk. Ik vond het namelijk ook een feestje. Dankjewel. Morgen zijn we er weer. Dan zijn we in Klingen. Tussen 9 en 12 zijn we live op de radio. En morgenavond weer op tv. Graag tot dan.